Zijn jullie nou travestieten? Ik ben vandaag blond gekleed. Dan ben je toch uitgeluld? Hoi, ik ben Esther van Cartier. We gaan samen met mijn zuster Desiree Dello Stiletto gaan we samen een liedje zingen. Okay. Ja, en ik ben dus Desiree Dello Stiletto, dat zei ze al. En we gaan het liedje zingen. Esther, ik wil een man, hè. Oké. Want zij heeft namelijk al een man en ik nog niet. Oké, nou. Veel geluk dan, allebei. Hè? Oh, Esther, ik wil een man, hè. Wat voor man dan Desiree? Wil jij soms een paardensmid? Nee, Esther, nee. Een paardensmid meidje leeft wel gek. Zit ik straks met zo'n paardenbek. Dit is mijn plezier met die travestieten hier. Hey, flirten hier, flirten daar. Flirten, flirten met elkaar. Hé, daar lieve schat, heb jij al een beurt gehad? Nog niet? Ja, volgens Wil mij je ook nog niet? Esther, ik wil een man, hè. Wat voor man dan Desiree? Wil jij soms een boerenzoon? Nee, Esther, nee. Zo'n kinkel van het boerenland. Met die koeienuiers in de hand. En de paardensmid, meidje lijkt wel gek. Zit ik straks met zijn paardenbek. Dit is mijn plezier met die travestieten hier. Hey, flirten hier, flirten daar. Flirten met elkaar. Hey, daar lieve schat, heb jij al een beurt gehad? Volgens mij hebben nog niemand de beurt gehad deze Hij race. zaad graag een oog in die kant. Esther, ik wil een man, hè. Wat voor man dan Desiree? Wil jij soms die rijke nicht? Nee, Esther, nee. Zo'n rijkaard met een grijze baard, die is voor mij geen euro waard. En een kinkel van het boerenland, met die koeienuiers in de hand. En een paardensmid, meidje lijkt wel gek. Zit ik straks ook met zo'n paardenbek. Dit is mijn plezier met die travestieten hier. Hey, flirten hier, flirten daar. Flirten met elkaar. Hey, lieve schat, heb jij al een beurt gehad? Nou, wat zou je denken als je zo kijkt? Nou, ik weet niet, maar eens uitzoeken. Esther, ik wil een man, hè. Wat voor man dan Desiree? Wil jij soms een country boy? Nee, Esther, nee. Hey, flirten hier, flirten daar. Flirten met elkaar. Hey, daar lieve schat, heb jij al een beurt gehad? Nou, ik nog niet, Esther van Cartier. Oh, is afgelopen. Nou, is afgelopen, kind. Wat zonde nou. Ja, maar wel. Best gedaan, toch? Ik ben heel 103 euro verdiend, 103 seconden blijven staan. Ja, ik zei meteen, ja, ik hoor niet echt tot jullie doelgroep. Dat maakt toch niet uit? Nee, daarom drukte ik. Ik heb gedrukt. Op een gegeven moment begon het mij te vervelen. Maar jullie twee vonden het wel erg leuk. Dus dat mag je nu gaan uitleggen. Ja, ik vond het heel grappig. En ik moet je zeggen, ik vind het al überhaupt geweldig als een man verkleed gaat als vrouw om daarnaar te kijken. Want dat fascineert me iedere keer weer. En dan denk ik, wat een drukte met die maat 43 waarin die naaldhakken met zo'n pantykous erin, ringen erom straks. Want jullie zien er geweldig uit. Het is een leuke act. Alleen ik denk voor de refreintjes dat het makkelijk is. Dat jullie zullen waarschijnlijk ook vaak in het land optreden. Want anders gaat het je niet zo makkelijk af. Dat je dan wat koor op de band zet. Omdat dan zitten jullie er vaak tegenaan. Dat je dan even denkt van ja jongens, het moet wel even zuiver nu. Want het is op zich een hartstikke leuke act. Gewaagd en hartstikke Het goed. was de eerste keer dat ze hem samen Dat meen je niet. Ja, echt. Ah, dat is toch heel Ja, dat is heel goed. Ja.